categorie hoger en komen dan bij de 8-jarige jongens. Aan het start, hij staat aan met de plaat nummer 121, Milan de Haas. De 45 is van Joost Stokkemans. De 43 van Michel Toering. De 122 Brent Smeets. De 48 van Jamie O'Brien. 44 Saul Meijers. 301 Bob Piepers. En finally de 41 van Casper Pippers. De jongen. Ja, heren. Succes. Ik zie de hele dag op, dan moet ik niet buiten. Dat is niet misschien. Nou, mouw opstopen en dan gaan we naar beneden. Dan gaan we tempo maken, de boel over. En zien dat we als eerste de zin nemen en we hebben een heel soort te pakken. Denk ik, Leon Doller hier aan de leiding. Leon Doller, denk ik, jawel, die hier als eerste tijgertje dat tweede door van de Kompocht induikt. Ja, Koopieper zit er aan de binnenkant bij hoor. Die probeert de aansluiting te vinden bij Casper. Casper zit nog steeds op die voorpositie en die weet weg te rijden. Een paar meters voorsprong. En wie gaat daar achter zitten? Wie gaat er volgen? Is het Jamie O'Brien die daar op de derde plaats mee gaat komen? Het zit nog bij elkaar hoor. De eerste twee rijders niet. Die gaan loskomen van de rest van het veld. En de man aan de leidende positie. Casper Pipers, kan iemand het nog die plek afhandig maken? Ik denk het niet hoor. Want hij is het moeilijkste stuk gehad door die bocht heen. En het sprintje richting de finishlijn. Tanden krassen het op elkaar. Rijdt in die laatste metertjes. Casper Pipers, hij was de nummer 1 in de ranking. En weet het ook hier bij de Bosco's vandaag op de eerste plaats. Heren, worden zich dames de checks op 4